6 architecten van Namme gaan een eigen plan inleveren voor de bebouwing van deze greenstrook aan het Heer Ivo-stritje in Ljouwt. Het gebouw moet een multifunctionele blikvanger worden met expositieruimtes, tribunes en husjes. En boven dat moet het gebouw ook een onderkomen van allure worden voor het loon van taal. De 6 instuurings binnen te besjen in het Ljouwter stadskantoor. Het eerste dat opvalt is dat ze heel verschillend binnen. Dus het is echt net eenvoudig worden. Ik ben er echt net uit. Maar het voelt wel heel luxe en prettig. Nou, we zijn al zo lang dwanen met taarriedingen en praten. Dat we nou heel concreet 6 ontwerpen hebben en dat we daar een uitkiezen. Maar 4 van de 6 deelnemende architectenbureaus zitten in Friesland. Ze binnen er alle jaren vol op om op het Oudehoutse Tjerkhof te bouwen. Bij het plan van architectenkantoor Hofstra uit Grauw springen benamelijk de treppen en tribunes in het erg. De treppen, de tribune, dat is eigenlijk een samenstel van vlakken die we steeds verdraaien. En de zorgen bij dat aan de beginnen groenkant, dat je daar de horeca gelegenheid hebt om daar een plein te vormen. Ze zitten in mijn horeca, maar dat je het dagelijks gebruiken kan. Johan Sietsma van Jelsum is de enigste architect die het jongs zijn plan presenteert aan de hand van een filmpje. Sietsma had gekozen voor het historische thema van een huis op het terp. Nevens hem past ook goed bij de Oudehouw. Een gebouw op dit plak moet meer wezen als een gebouw. Het moet een icoon wezen voor de stad, het moet een icoon wezen voor Friesland. Het is een gebouw wat zien oer de Oudehouw komt, op bijna haast heilige groen, op een terp. Het is een terp, en werd het opgebouwd wordt. En het wordt in feite werd een terp, mijn huis erop. Het is alle energie wordt geweest. En het is voor u eigenlijk een cadeau aan de stad. Van dit is het beste wat we Jan kennen. En al is dit nou maatje, dan krijgt de stad iets prachtigs. Een beoordelingscommissie zal hem na je weken al bogen hoe de 6 verschillende plannen. Wat daarbij ook onderzocht wordt, is of het plan wel binnen het budget van zo'n ton past.